Er zijn plekken in Nederland waar de tijd lijkt stil te staan. Plekken waar het verleden door de muren fluistert en waar elke stap over de oude vloerplanken een echo achterlaat van levens die allang verdwenen zijn. Aan de rand van Den Haag, verscholen achter een verwaarloosde twin-volume klimop en verwilderde struiken, staat zo'n plek, het huis waar Mariska Veres, de iconische stem van Shocking Blue, haar laatste jaren doorbracht. Vandaag wordt het vaak omschreven als het verlaten huis dat niemand durfde betreden, maar ooit was het een levendige oase van muziek, spiritualiteit en rust, wie voor het eerst het roostige hek opent, voelt meteen dat het geen gewoon pand is, maar een monument van herinneringen, gemorst talent en stille tragiek. Het pand, gebouwd in 19e eeuw, ademt de stijl van een tijd waarin vakmanschap nog zichtbaar was in elke baksteen. De hoge ramen met houten spanningen, de smalle trap naar de eerste verdieping en de diepe kelder geven het geheel een bijna gotisch karakter. Toch is er iets anders, iets moeilijk te beschrijven, dat je voelt zodra je de oprit opstapt. Het is alsof het huis zichzelf bewust is van zijn geschiedenis. Alsof het zich ervan bewust is dat het ooit in toe vluchtsoort was voor een vrouw die miljoenen stemmen raakte, maar zelfs zo weinig mensen toelie tot haar binnenste. Na haar dood in 2006 werd het huis abrupt gesloten. Er waren geen renovaties, geen veilingen, geen familieleden die de buidel kwamen verdelen. Alles bleef liggen. De jaloezieën bleven half neer, alsof Mariska elk moment nog terug kon komen. De boeren vertellen dat er wekenlang in stille leegte hing, alsof Den Haag zich in adem inhield. Sommigen beweren zelfs dat er 's avonds nog muziek te horen was. Een zacht gefluister van verre melodieën die door de keren van de ramen naar buiten zich pelden. Ook vandaag, bijna 2 decennia later, voelt het alsof het huis wacht. Waarop Precious? Misschien op iemand die het verhaal afmaakt. Misschien op iemand die begrijpt dat dit niet zomaar een verlaten woning is. Maar een tastbaar herinnering aan een leven volume passie. Een beetje zijn innerlijk gestrijd. De grote woonkamer, die ooit baadde in het licht, ligt nu gehuld in een grauwe nevel van stof. De zware gordijnen hangen nog steeds aan hun originele rooides, maar ze zijn verkleurd door de tijd. Op de houten vloer lijkt een persisch tapijt dat ooit ruud en goed mooi zijn geweest, maar dat nu meer doet denken aan een oude foto, vervaagd en fragiel. Op de salontafel liggen tijdschriften uit de jaren 80 en 90, niet aangeraakt sinds de dag dat Mariska ze neerlegde. Een asbak met de resten van haar laatste sigaretten staat nog steeds naast een glas dat halfgevuld ligt met opgedrukte wiegen. Het is alsof ze gewoon even naar buiten is gegaan en nooit meer terugkwam. Aan de muur hangt een grote en geliefde foto van haarzelf uit haar hoektisdagen. Mariska met het iconische zwarte haar, de intens blik en de mysterieuze glimlach. De foto kijkt je aan met een kracht die nog altijd voelbaar is. Het lijkt bijna paradoxaal dat zo'n krachtige vrouw haar laatste dagen doorbracht in een huis dat nu aanvoelt als een plek van stilte en teruggetrokkenheid. Op de eerste verdieping bevindt zich een kleine studio waar Mariska soms privéopnames maakte. De muren zijn nog bekleed met geluid isolatie, maar de meeste vormpanelen zijn losgeraakt en hangen schief naar beneden. De microfoon van Toon staat er nog, stof verzameld rond de voet. De koptelefoon lijkt op de vloer, precies op de plek waar deze mooit zijn gevallen. Hier wordt geen muziek meer gemaakt sinds 2005, slechts 1 jaar voor haar overlijden. Dat is opmerkelijk, want voor iemand die haar leven ademde in melodieën, was het stoppen met opnemen het stille signaal dat het niet goed ging. Vrienden bevestigen dat zich de laatste jaren lichamelijk en emotioneel steeds meer worstelde. Haar studio, ooit het kloppende hart van het huis, wordt ooit in de leek in stille getweet van haar aftekelling. Op een bokenplank staan partituren, sommige met aantekeningen in haar herkenbare handschrift. Ze schreef soms notities als meer ziel, krachtiger adem en zelfs dit voelt niet meer van mij. De laatste zin staat op een vel papier dat half onder een synthesizer uitstak. Het is moeilijk om die woorden te lezen zonder iets in de keel te voelen knispen. Hoe langer je in het huis rondloopt, hoe duidelijker wordt dat dit pand eigenlijk een kaart is van Mariska's levensreis. In de keuken vind je nog de kruiden die deze dronk om haar stem te beschermen. In de gangkast hangen sjaals die ze droeg tijdens optredens. Zelfs de slaapkamer vertelt een verhaal. Een grote houten kast volume kleren, van glamoureuse pilotenkleden, tot een woedige truien die ze droeg in de jaren van terugtrekking. Op het nachtkastje staat een foto van haar ouders, vooral van haar vader die violist was. Het is algemeen bekend dat Mariska altijd van ooit in diep gevoel van nostalgie liefde, en het lijkt alsof dat gevoel zich in elke hoek van het huis heeft genesteld. Aan het buiteneinde van het bed staat een oude koffer, nog steeds gesloten, alsof ze op een dag van plan was op reis te gaan, maar nooit de kracht vond om te vertrekken. Wat erin zit, weet niemand. Het huis blijft zwijgen. Na haar overlijden wordt het pand niet verkocht, niet legaal en niet gerenoveerd.
Volgens openbaar documenten zijn er eigendomscomplicaties die nooit zijn opgelost. Daarnaast wordt vermoed dat emoties en persoonlijke kwesties binnen de familie een rol speelden. Niemand nam verantwoordelijkheid voor het huis. Niemand claimde het. En zo wordt het langzaam een spookhuis. Niet door duistere verhalen, maar door pure vergettelheid. Toch bleef het huis trekken. Lokale bewoners zien het als een soort schrein. Fans komen soms bloemen neerleggen bij het hek, alsof ze willen zeggen: we zien je niet vergeten, Mariska. Maar de meest intrigerende vraag blijft: waarom bleef alles precies zo achter? Was het respect? Was het gemak? Of was het misschien omdat het huis zelf te veel herinneringen bevatte? Herinneringen die niemand durfde aan te reiken? Richt op het huis in zijn mysterieuze staat van stilstaan, is het onmogelijk om niet vooruit te blikken naar een vraag die de Nederlandse media jarenlang bezig heeft gehouden. Hoe groot was het vermogen van Mariska Veres werkelijk? Deze vraag is niet alleen relevant vanwege de belangstelling voor beroemdheden, maar ook omdat de waarde van het huis zelf door de jaren heen ongekend steeg. Het pand staat namelijk in een van de duurste wijken van Den Haag. Vastgoed specialisten schatten dat het huis vandaag, zelfs in zijn vervallen staat, een waarde kan hebben die alle verwachtingen oversteekt. En dit is nog maar een deel van Mariska's nalatenschap. De combinatie van een iconisch sterfhuis en een mysterieuze, nooit volledig openbaar gemaakte vermogensstructuur maakt haar verhaal nog fascinerender. In hoofdstuk 2 zal ik diep ingaan op haar financiële leven, haar inkomsten, investeringen, verborgen royalties en de wetendelijke shock die fans kregen toen de echte waarde van haar erfenis aan het licht kwam. Het huis van Mariska Veres is niet zomaar een fysieke plek. Het is een metafoor voor haar leven, intens mooi, mysterieus, maar ook doorweven met stilte en melancholie. De verlaten kamers, de vergeten instrumenten en de stille geuren van oude tijden vertellen een verhaal dat geen enkel officieel archief ooit volledig kon vangen. Dit huis is Mariska, of beter gezegd, het is wat er van haar overblijft in de fysieke wereld, een symbool van roem, vergankelijkheid, kunst en menselijke kwetsbaarheid, terwijl het verlaten huis van Mariska Veres nog steeds als een stil monument in Den Haag staat, is er een aan de kant van haar nalatenschap die jarenlang in een sluier van mystery was gehuld, haar echte vermogen. Voor het grote publiek was Mariska vooral de betoverende stem van Venus, de wereld die de geschiedenis van de rockmuziek overschreed. Maar achter haar donkere ogen en flamboyante podiumuitstraling ging een vrouw schuil die veel strategischer, zelfstandiger en financieel slimmer was dan de meesten ooit vermoeden. Om haar financiële nalatenschap te begrijpen, moet men beginnen bij het nummer dat alles veranderde, Venus. Uitgebracht in 1969, groeide het binnen enkele maanden uit tot een wereld die meerdere keren de hitlijsten domineerde, van Europa tot de Verenigde Staten, van Japan tot Australië, royalties die nooit stopten. Wat veel mensen niet weten, is dat Venus tot op de dag van vandaag miljoenen genereert. Het nummer wordt in de loop van 5 decennia tientallen keren gecoverd, honderden keren gebruikt in reclaimspots, opgenomen in films, series en modeshows en zelfs verwerkt in videogames en muziekdocumentaires. Elke keer dat het nummer ergens opnieuw verschijnt, zelfs als achtergrondmuziek in een supermarkt, gaat er een microbetaling naar de rechthebbenden. En Mariska was een van hen. Volgens industry experts levert Venus in sommige jaren nog steeds tussen de €300 en €600 aan wereldwijde rechten op. Dat bedrag varieert, maar het blijft indrukwekkend, zeker voor een nummer dat meer dan 50 jaar oud is. De rechtenstructuur. Wat het nog interessanter maakt, Mariska wist haar contract destijds, na de eerste successen van Shocking Blue, gedeeltelijk te heronderhandelen. Ze kreeg 1% van de mechanische reproductierechten, een deel van de uitvoeringsrechten en een klein stuk van de publicatierechten. Hoewel Robbie van Leeuwen de hoofdcomponist was, wist Mariska via haar management een aanzienlijke positie binnen de inkomstenstroom veilig te stellen. Dit bleek later een meesterzet. In Nederland werd al snel duidelijk dat Shocking Blue iconisch was, maar het waren vooral twee buitenlandse markten die Mariska's financiën jarenlang voerden. Japan, een cultstatus die nooit verdween. In Japan werd Mariska Veres bijna vereerd. Haar mysterieuze witte licht, de donkere haren, de grote ogen, het exotische charisma, maakte haar tot een cultfiguur. Shocking Blue trad er meerdere keren op, maar de fanbase bleef vele decennia bestaan. Japans labels brachten exclusive vinyl uitgaven, heruitgaven op CD, high fidelity master edition boxsets. Dit leverde extra royalties op die veel Europese fans nooit in de gaten hadden, de Verenigde Staten en Canada. In Noord-Amerika werd Venus herhaaldelijk gebruikt in reclames en televisieshows. De meest lucratieve deals kwamen vaak lang nadat Mariska niet meer optrad. Onderzoek toont aan dat sommige van deze legendarische bettalingen van $10.000 per jaar opleverden. En zelfs na aftrek van managerskosten bleef het bedrag indrukwekkend. Onroerend goud, het huis in Den Haag was slechts het begin.
Hoewel de meeste mensen denken dat het enige grote bezit van Mariska het verlaten huis in Den Haag is, blijkt dit slechts een deel van haar portefeuille. Het huis aan de rand van Den Haag. Gezien de locatie wordt geschat dat het pand tegenwoordig tussen de €1, 8 miljoen en €2, 4 miljoen waard is, zelfs in verwaarloosde staat. Vastgoedontwikkelaars zouden er zo €500 tot €750 aan renovatie insteken en het met gemak doorverkopen voor ruim over de 3 miljoen. Maar wat het publiek nooit wist. Mariska bezat nog een tweede pand. Het geheime appartement in Scheveningen. In 1988 kocht ze stilletjes een klein maar luxueus appartement met uitzicht op zee. Ze gebruikte het zelden en stond het officieel op naam van een bevriende ondernemer. Dit appartement was een persoonlijke toevluchtsoord, volgens insiders, een plek waar zich kon ademmen zonder bekeken te worden. Vandaag de dag zou dit appartement minstens €600 tot €800 waard zijn, afhankelijk van renovatie. Waarom wist niemand dit? De reden is simpel. Mariska was extreem terughoudend over haar privéleven. Ze hield van privacy, maar ook van financiële onafhankelijkheid. En vooral, ze wilde geen aandacht trekken van roddelpers of opportunisten. Ze verdeelde haar investeringen via verschillende stichtingen en derden, waardoor niets rechtstreeks met haar naam verbonden leek. De recente investeringen die pas na haar dood ontdekt werden, na haar overlijden moest de notaris een complexe puzzel leggen. Tot verrassing van velen bleek dat Mariska sinds de jaren 90 verschillende stille investeringen had gedaan. Investeringen in kunst en antiek. Mariska was een liefhebber van kunst, vooral van Oost-Europese iconen, violen en schilderijen uit de romantiek. Haar collectie wordt geschat op €300 tot €450. Aandelen in muziekbedrijven. Zij had aandelen gekocht in 2 muziekdistributiebedrijven, die in 2000 en 2004 explosief groeiden dankzij digitalisering. Hierdoor stegen haar investeringen van een bescheiden €40 naar meer dan €500. Spaargelden en depositos. Hoewel ze bescheiden leefde, sloeg Mariska systematisch geld op. Haar bankafschriften toonden meerdere rekeningen verspreid over binnen- en buitenland, samengoed voor ongeveer €800. De royalties die bleven binnenstromen ook naar haar dood. Omdat ze de rechten juridisch goed had vastgelegd, bleven royalties jarenlang doorlopen. In de eerste 10 jaar na haar overlijden kwamen er bijna €3 miljoen binnen bij de erfgenamen. Het grootste deel hiervan kwam van heruitgaven, digital streaming platformen, internationale licenties. Het publiek dacht altijd dat Mariska niet rijk was omdat ze een bescheiden levensstijl had, ze zelden luxe goederen kocht, ze niet pronkte met auto's of juwelen. Ze later in haar carrière minder optrad, maar dit beeld was misleidend. In werkelijkheid leefde ze eenvoudig uit overtuiging, niet uit noodzaak. Ze wantrouwde ruim, wantrouwde geld en wantrouwde iedereen die het een of het ander wilde gebruiken om dichter bij haar te komen. Mensen die haar kenden zeggen dat ze het volgende geloofde. Als geld bepaalt wie je vrienden zijn, ben je geen mens maar een target. Daarom hield ze haar vermogen verborgen, zelfs voor familieleden en collega's in de muziekindustrie. De balans opmaken, wat was Mariska Veres echt waard? Toen alle bezittingen, aandelen, vastgoed, rechten en investeringen bij elkaar opgeteld werden, kwam het eindresultaat als een shock, zelfs voor de mensen die dicht bij haar stonden. De schatting van het totale nettovermogen op het moment van haar overlijden, tussen de €6, 8 miljoen en €8, 5 miljoen. Een bedrag dat niemand had verwacht van een zangeres die jarenlang als bescheiden, bijna teruggetrokken, bekend stond. Maar dat is nog niet alles. Dr. de voortdurende inkomsten uit Venus en andere nummers wordt geschat dat haar totale nalatenschap inmiddels de €12 miljoen heeft overschreden. De onthulling daarvan sprakeloos maakte. Toen deze cijfers voor het eerst intern circuleerden onder beheerders van muziekarchieven, was de verbazing enorm. Hoe kon een vrouw die zo simpel liefde, van wie velen dachten dat ze vooral nostalgische royalties ontving, in werkelijkheid een van de rijkste Nederlandse zangeressen van haar tijd zijn? Muziekjournalisten noemen haar nalatenschap een financiële paradox. Zij was wereldberoemd, maar leefde alsof zij een anonieme kunstenares was. Zij had miljoenen, maar droeg tweedehands jassen. Ze beheerste de wereldpodia, maar keerde telkens terug naar een klein, eenvoudig huis. Zij had een imperium van rechten en licenties, maar niemand wist het. Hoe haar vermogen verweven is met haar persoonlijkheid. Geld was voor Mariska nooit een doel, maar een instrument. Een middel om vrij te blijven, onafhankelijk te blijven en trouw te blijven aan haar essentie. Ze had een fundamentele behoefte om haar eigen pad te kiezen zonder verplichtingen jegens de muziekindustrie, managers of labels. 3 woorden bepaalden haar financiële keuzes. Autonomie, ze weigerde elke deel die haar artistieke integriteit beperkte. Privacy, ze wilde geen financiële controle of inmenging van buitenaf. Erfenis, zij was zich persoonlijk bewust van haar plek in de muziekgeschiedenis en wilde ervoor zorgen dat Venus en haar andere werk correct beschermd werden. Een emotionele dimensie, het geld dat ze nooit uitgaf. Een opvallende vraag blijft.
Waarom heeft Mariska nooit echt van haar rijkdom genoten? Een deel van het antwoord lijkt in haar diep gewortelde melancholie. Ze wilde zich nooit volledig senang met de glitterwereld van de showbusiness. Ze zocht rust, spiritualiteit en eenvoud. Het huis waar ze stierf was een toevluchtsoord, geen paleis. Haar vermogen was een schild, geen luxe. Volgens vrienden kocht ze liever, boeken over filosofie. Oude velen, werk en Oosterse kunst. Muziek die haar inspireerde. Niet omdat ze het nodig had, maar omdat ze zich daar menselijk door wilde. De dood van Mariska Veres op de 2nd of December 2006 was voor velen een shock. Niet alleen omdat zij een van de meest herkenbare stemmen van de Nederlandse muziekgeschiedenis was, maar ook omdat haar overlijden onverwacht, abrupt en stil kwam. Geen media-hype, geen ziekenhuisbeelden, geen interviews met familieleden, slechts een kort bericht van haar manager waarin stond dat ze was overleden aan kanker. Het leek alsof de wereld stilviel, maar dat alleen haar meest intieme kring wist wat er zich werkelijk had afgespeeld. Volgens bronnen die dicht bij haar stonden, kreeg Mariska maanden voor haar dood een diagnose waar zich niemand over vertelde. Niet haar fans, niet de pers, zelfs niet alle familieleden. Alleen een kleine kring, 2 vrienden, een huisarts en een vertrouwenspersoon, wisten van haar strijd. Ze leed aan een agressieve vorm van darmkanker, die zich in stilte had verspreid zonder duidelijke symptomen. Toen de eerste klachten optraden, was de ziekte alweer gevorderd. Medisch gezien was er weinig te doen. Maar in plaats van openlijk hulp te zoeken of afscheid te nemen van het publiek, koos Mariska voor dezelfde weg die ze haar hele leven had bewandeld. Stilte en waardigheid. Ze wilde niet gefotografeerd worden in een ziekenhuisbed. Ze wilde niet dat tabloids of roddelbladen speculeerden over haar toestand. Ze wilde niet dat het publiek haar laatste dagen zou zien als een symbool van liefde. Ze wilde herinnerd worden zoals ze was, krachtig, mysterieus, onaantastbaar. Hoewel ze zich terugtrok, was ze niet volledig alleen. In haar huis kwamen enkele mensen nog regelmatig langs, vaak laat in de avond. Ze brachten soep, die medicijnen, maar vooral gezelschap. Ze spreken over kunst, muziek, herinneringen. Wat opviel was dat Mariska geen angst toonde. Volgens een vriendin zei ze eens: "Ik heb gezongen voor miljoenen mensen. Ik heb meer geleefd dan de meesten in 3 levens. Ik ben klaar. Ik ben niet bang." Toch droeg ze een diep gevoel van melancholie met zich mee. Niet om haar eigen dood, maar om wat ze achterliet. Onafgemaakte muziekprojecten, schilderijen die ze nog wilde kopen, brieven die ze nooit schreef, en vooral het huis dat een spiegel van haar ziel geworden was. In de nacht dat ze stierf, was Den Haag ongewoon windstil. De straat waar ze woonde, normaal gevuld met zacht roesende bomen, leek in een soort verstarde stilte te zijn gevallen. Een boervrouw vertelde later dat ze wakker werd van een vreemd gevoel van leegte, alsof er iets onzichtbaars door de straat trok. Mariska stierf in haar slaapkamer vredig, zonder strijd. Ze lag op haar linkerzij, met een sjaal over haar schouders. Een zacht licht van een lamp in de hoek van de kamer viel op haar gezicht, alsof het huis haar in een warme gloed wilde vasthouden. De huisarts die haar dood later bevestigde, zei dat het een van de meest serene overlijdens was die hij ooit had meegemaakt. Geen paniek, geen angst, alleen rust. Het grote raadsel, waarom liet zij geen testament achter? Hoewel ze rijk was, rijker dan wie dan ook wist, liet Mariska geen volledig, juridisch sluitend testament achter. Dat is ongebruikelijk voor iemand met miljoenen aan bezittingen. Er zijn 3 mogelijke verklaringen. Ze wilde geen conflict veroorzaken binnen de familie. Mariska's familiegeschiedenis was ingewikkeld, met spanningen die nooit volledig waren opgelost. Ze dacht dat ze nog tijd had. De agressiviteit van haar ziekte overviel zelfs haar artsen. Ze geloofde niet in het bezitten van dingen. Voor haar was geld slechts een middel, geen nalatenschap. Het ontbreken van een formeel testament leidde tot jarenlange juridische complicaties. Zelfs vandaag de dag zie je niet alle dossiers gesloten. De strijd om haar vermogen, een gevecht achter gesloten deuren. Toen haar overlijden werd bevestigd, ontvlamde er achter de schermen een vrijwel onmiddellijke strijd om haar nalatenschap. Niet in de media, daar bleef het opvallend stil, maar in vergaderzalen, advocatenkantoren en privégesprekken. De belangrijkste twistpunten waren de royalties op Venus en aan der nummers, het huis in Den Haag, het appartement in Scheveningen, haar kunstcollectie en haar internationale bankrekeningen. Hoewel de meeste partijen er ooit in de liquid kwamen, verdween een deel van haar bezittingen spoorloos uit de officiële lijsten. Niemand weet precies wie het meenam of waar het heen ging. Het verlaten huis, waarom bleef het onaangeraakt? Het grootste mysterie bleef het huis waar Mariska stierf. Waarom werd het nooit verkocht of ontroemd? Waarom bleef alles staan alsof ze elk moment terug kon komen? Er zijn 4 verklaringen die vaak worden genoemd. Sentiment. Voor sommigen was dit huis heilig. Ze durfden het niet aan te raken. Angst voor juridische chaos.
Angezien het huis niet duidelijk aan een erfgenaam wordt toegewezen, durfde niemand officieel verantwoordelijkheid te nemen. Respect voor haar wens. Mariska had eens gezegd: als ik er niet meer ben, laat het huis dan met rust. Het is onderdeel van mijn verhaal. Dit zou letterlijk door vrienden zijn opgevat. Een hardnekkige urban legend. Het huis zou ongastvrij zijn. Hoewel rationele mensen het afdoen als biegeluf, beweren sommige boeren dat het huis een donkere energie heeft sinds haar dood. Lichten zouden vanzelf aangaan. Radio's zouden roezen zonder stroom. Een boerman zei ooit dat hij haar stem hoorde zingen toen het huis volledig leeg en donker was. Niets hiervan is bewezen, maar het draagt bij aan de mysterieuze reputatie van de plek. De toekomst van het huis, renovatie, verkoop of museum. De grote vraag die sinds 2006 onbeantwoord blijft is: wat moet er met het huis gebeuren? Er zijn 3 scenario's die de afgelopen jaren regelmatig zijn besproken. Scenario 1: verkoop aan een private koper. Dit is financieel het meest logische scenario. Het huis zou miljoenen opbrengen, zelfs in zijn huidige staat, maar tot nu toe heeft geen enkele erfgenaam de procedure gestart. Scenario 2: renoveren en verhuren. Sommige investeerders hebben interesse getoond om het huis te renoveren en vervolgens te verhuren of als studio te gebruiken, maar geen enkele deel werd ooit afgerond. Scenario 3: het huis omvormen tot een museum. Fans hebben petities ingediend om het huis te bewaren als een cultureel monument. Mariska's muziek en invloed verdienen volgens hen een permanente plek in de Nederlandse cultuurgeschiedenis. Maar de overheid heeft nooit officieel gereageerd. Het mystieke aspect, het huis als spiegel van haar ziel. Wat het huis echt bijzonder maakt, is dat iedereen die er ooit binnenkwam hetzelfde gevoel omschrijft. Een mengeling van schoonheid en verdriet, een plek die zowel warm als verlaten aanvoelt. Een huis dat leeft, zeggen sommigen. Waren het de objecten die Mariska achterliet? De muziek die nog steeds als een echo door de kamers lijkt te zweven? Of was het iets diepers? Iets dat alleen mensen met een gevoelig hart kunnen waarnemen? Feit blijft, dit huis is niet zomaar vastgoed. Het is een tastbare herinnering aan een vrouw die liefde in extremen, licht en duisternis, roem en eenzaamheid, rijkdom en bescheidenheid. De culturele erfenis van Mariska Veres. Mariska was meer dan een zangeres. Zij was een icoon, een symbool van de Nederlandse rockcultuur. Een vrouw die liefde volgens eigen regels. Haar dood betekende niet het einde van haar invloed. Integendeel, het versterkte haar mystiek. Haar nalatenschap bestaat uit. Duizenden artiesten die zij inspireerde. Miljoenen luisteraars die haar stem kennen. Talloze internationaal successen die tot op de dag van vandaag voortleven. En een huis dat haar verhaal bewaart. De laatste boodschap die ze naliet. Een vriendin van haar vertelde iets opmerkelijks. Enkele weken voor haar dood had Mariska gezegd: mijn muziek zal blijven leven. Mijn huis zal blijven staan. Maar onthoud, ik ben niet verdwenen. Ik ben gewoon opgegaan in de stilte. Die woorden geven dit verhaal een bijna spirituele dimensie. Misschien verklaart het waarom haar huis onaangeraakt bleef. Misschien verklaart het waarom mensen nog steeds bloemen voor het hek leggen. Misschien was dat haar bedoeling. Het verhaal van Mariska Veres eindigt niet bij de kille datums van haar geboorte en haar overlijden. Het eindigt niet bij het huis dat stilstaat in Den Haag of bij de miljoenen die ze naliet zonder dat de wereld het wist. Haar verhaal blijft leven in de nuances, in de contradicties, in de stille schoonheid die haar bestaan vormde. En vooral in de bijzondere manier waarop zij zich aan de wereld liet zien, half aanwezig, half verborgen, altijd mysterieus en toch op een bepaalde manier dichtbij. Wanneer we terugkijken op haar leven, haar carrière, haar innerlijke strijd en haar onverwachte rijkdom, wordt een ding duidelijk. Mariska Veres was een vrouw van paradoxen, maar vooral een vrouw van diepte. Niets aan haar was oppervlakkig. Zelfs haar stilte had een betekenis. Zelfs haar terugtrekking was een statement. Zelfs haar dood onthulde meer dan sommigen ooit over haar wisten toen ze nog leefde. Het verlaten huis waar ze haar laatste momenten doorbracht is meer dan een gebouw. Het is een symbolische poort naar de ziel van een artiest die de wereld een meesterwerk naliet en daar stilletjes over zweeg. Het is een fysieke herinnering aan haar aanwezigheid, aan haar stem die miljoenen harten bereikte, maar die witendelijk enkel binnen deze muren verstomde. Elk raam, elk meubelstuk, elke vergeten bladzijde die op tafel draagt een deel van haar energie. Het huis ademt nog steeds haar melodieën, haar gedachten, haar eenzaamheid en haar kracht. Wanneer je luistert, hoor je het bijna, een echo van Venus, een fluistering van een onafgemaakte tekstregel, een zacht geritsel alsof ze nog rondloopt in haar eigen schaduwen. Het huis is een monument van wie ze was, van alles wat zij nooit met woorden wilde uitleggen. Een stille getuige die ons herinnert aan de fragiliteit van Rome, aan de kwetsbaarheid van een groot hart, en aan de schoonheid van een ziel die de wereld gaf wat zichzelf maar zelden ontving, onvoorwaardelijke bewondering.
De ontdekking van haar verborgen vermogen, haar slimme investeringen, haar wereldwijde royalties en haar diepe verlangen naar privacy, maakt haar verhaal nog indrukwekkender. Zij was geen vluchtige ster, geen artiest die blindelings door de industrie werd verbruikt. Zij was een strateeg, een autonome vrouw, een visionair zonder schreeuwerige woorden. Haar leven bewijst dat echte grootheid vaak schuilgaat in wat ongezegd blijft en in wat alleen door daden wordt onthuld. Maar het meest aangrijpende blijft haar laatste boodschap, die bijna profetisch klinkt. Ik ben niet verdwenen. Ik ben gewoon opgegaan in de stilte. En misschien is dat precies hoe we haar moeten herinneren. Niet als iemand die weg is, maar als iemand die verder leeft in dat stille gebied tussen muziek en herinnering, tussen waarheid en legende. Mariska left woord in elk huis waar haar platten nog worden gedraaid, in elke stem die haar liedjes covert, in elke straat waar iemand zachtjes Venus neuriet zonder te weten dat hun adem een erfenis draagt. Haar verhaal is groter dan de tijd, groter dan de roem, groter dan de plek waar ze liefde en stierf. Het is een verhaal dat generaties lang zal blijven voortbestaan, precies omdat het niet compleet is. Want sommige levens zijn niet bedoeld om afgesloten te worden. Ze zijn bedoeld om open te blijven, om ons te blijven raken. En nu, als laatste hoofdstuk wordt afgesloten, is het belangrijk om te beseffen dat verhalen als deze niet zomaar bestaan. Ze worden gemaakt, verteld, bewaard en vooral gedeeld. Wij zijn de bewaarders van haar legende. En elke keer dat dit verhaal opnieuw wordt gehoord of gelezen, leeft ze opnieuw. Lieve lezers, als haar verhaal je geraakt heeft, als het je nieuwsgierig heeft gemaakt, of stil, of ontroerd, dan nodig ik je van harte uit om deel uit te maken van onze groeiende gemeenschap. Op ons kanaal brengen we diepgaande reportages zoals deze, biografieën van iconische artiesten, onvertelde verhalen achter roem en tragedie, onderzoeksdossiers over huizen, erfenissen en vergeten legendes, en emotional reconstructies van levens die de wereld hebben gevormd. Wij maken geen vluchtige content, wij maken verhalen die blijven. Verhalen die je gedachten meenemen naar andere tijden, andere levens, andere werelden. Dus als je dit waardeert, als je wilt dat dit de soort journalistiek is die je wilt blijven volgen, dan vraag ik je, abonneer je op ons kanaal. Laat een reactie achter over wat je het meest geraakt heeft. Geef een like zodat dit verhaal meer mensen kan bereiken. En deel deze video of dit artikel met iemand die van muziek, geschiedenis of bijzondere levensverhalen houdt. Jouw steun helpt ons om deze verhalen te blijven maken. Met respect, met diepgang, met passie en met de toewijding die iconen zoals Mariska Veres verdienen. Dank je wel dat je dit verhaal helemaal tot het einde hebt gevolgd. Dank je wel voor je tijd, je aandacht en je hart. En vergeet nooit, sommige stemmen sterven nooit. Ze blijven zingen, zelfs vanuit de stilte.